Dommel. Goeiedag jongens, het is weer jeugdjournaal te zien, de wintertijden, hoogstens natuurlijk. En vandaag hebben we de jonge man, zit hier op het bankje, gaan we even een interviewen. Ben je er mee eens jongen? Ja. Hoe heet jij? Joey. Joey. Oké. Met de J dus? Met de J dus? Ja. Ja, dat is mooi. En wat vind je vandaag? Ben je op een feestje of hoe? Ja, ik ben op een feestje. En kun je goed skaten of niet? Ja, best wel. Ja?
Ja, zoals je ziet, het jeugdjournaal is lekker in. Windsessies, helemaal warm jongens. En zoals we zien hebben we Joey Pro skaten. Zoals daar de model moet skaten. Ja. Maar geef hem een bal. Goed zo. Dat was het weer van Zeppeling en Jeugdjournaal. Krijg maar lekker de kanker of zo.